Het nummer U brengt leven is eigenlijk ontstaan vanuit aanbiddingsmomenten gewoon bij ons in de kerk in Gadsend Utrecht. En een deel ervan is eigenlijk ook al eerder ontstaan. Zo'n 8 jaar geleden ongeveer, toen was het nog in Gadsend in Leiden. Toen was er een gastspreker en die had het over opwekking. En ik weet nog dat ik echt geraakt was door die boodschap en ik kwam thuis. En later die week was ik gewoon aan het bidden en aan het aanbidden. En ineens kreeg ik eigenlijk een soort visioen. Een levend beeld eigenlijk waar ik mezelf ook zag. En bij dat visioen kreeg ik tegelijkertijd tekst en ook muziek. En dat ging eigenlijk over opwekking. En ik heb dat eigenlijk altijd in mijn hart opgeslagen van oké, ik geloof dat dit iets bijzonders is wat God toen aan me liet zien en ook toen aan me gaf, ook qua muziek. En ik heb dat gewoon eigenlijk altijd gewoon bewaard. Van Heer, als u hier een keer iets mee wil, dan, dan ben ik daarin beschikbaar. En vorig jaar in Gadsend Utrecht, toen kwam profeet Abraham en Sina in de gemeente. En hij gaf ons als worshipteam een woord. En hij zei tegen ons, write and release the songs. Dus om nummers te gaan schrijven en om ze ook gewoon uit te brengen, naar buiten te brengen. En we zijn toen gewoon bezig gegaan om momenten van aanbidding in de gemeente, om dat eigenlijk vast te leggen en om daarmee te gaan schrijven. En ik werd ineens ook bepaald weer bij dat fragment van 8 jaar geleden wat ik toen had ontvangen over opwekking. Om dat eigenlijk ook weer erbij te pakken. En zo hebben we eigenlijk stukjes bij elkaar gevoegd van dingen die nu in de gemeente gebeuren en wat God daarin liet zien en wat er in aanbidding gebeurde. En ook van dat fragment van 8 jaar geleden. En specifiek dat visioen over opwekking, dat is eigenlijk letterlijk de bridge geworden van dit nummer, U brengt leven. En wat ik eigenlijk zag destijds in dat visioen, was dat ik zag dat ik stond in een soort bedding van een rivier, maar die eigenlijk drooggelegd was. Het was helemaal droge grond, het was geen rivier meer. En terwijl ik daar stond, hoorde ik in de verte een denderend geluid. Ik hoorde iets aankomen in de verte en ik voelde ook een soort windvlaag die er aankwam. En ik hoorde eigenlijk het geluid van een kolkende rivier. En ik stond daar in die droge bedding en ik zag in de verte op een gegeven moment om de hoek zag ik een rivier aankomen stromen. En het was niet zo van nou, er komt een stroompje aan. Nee, het was echt gewoon als een kracht, een force die er aankwam. En in die rivier waren ook allemaal dingen, takken en dingen die ik zag, die eigenlijk zo door die rivier mee waren genomen. En terwijl die kolkende rivier aankwam, zag ik eigenlijk om mij heen was ook al het land was droog en dood als het ware. En overal waar die rivier kwam, zag ik dat land eigenlijk dat water in zich opnam en dat het weer tot leven kwam. En ik geloof dat dit visioen betekent en waarom het ook voor nu is, dit lied, is dat God krachtig wil gaan bewegen in Nederland. En zoals ik zei in dat beeld over die rivier die stroomt, dat het niet een beetje een stroom is, maar dat het zo'n krachtige stroom is die God wil gaan geven in dit land. En dat hij niet meer te stoppen is. En ik geloof dat hij al begonnen is om dat te doen. En dat dit lied eigenlijk voor Nederland is, voor de kerk ook, om wakker te zijn van God is iets begonnen. God is iets begonnen in dit land en hij is niet meer te stoppen. En overal waar hij komt, waar hij stroomt met zijn rivier, brengt hij leven. En ons verlangen als worship team met dit lied is eigenlijk dat iedereen die dit lied hoort of het meezingt, met ons samen proclameert van Heer, breng leven in ons huis, in ons land. Stroom met uw liefde hier. Ik geloof God gaat echt iets bijzonders doen in Nederland. En ik hoop dat iedereen die naar dit lied luistert, die hartslag van God hoort. Van ik ben bezig in dit land. Ik ga leven brengen op elke plek die droog en door is. En hij is niet meer te stoppen, want hij is begonnen.